het is weer donderdag, dus ik mag mijn parley weer doen. Het thema van deze week is pesten. Ik ben 100% tegen pesten, alle soorten pesten, cyberpesten, gewoon pesten op school, pesten op straat, zelfs met geweld pesten, pesten totdat iemand doodgaat, alle soorten pesten. Alles. Ik krijg er het scheid van. Verschrikkelijk. Ik ben blij dat het deze week over pesten gaat, dat ik eens kan zeggen wat dat mijn mening is van pesten. Kijk, hè, er is zo de nieuwe rage, Ask.fm, en daar wordt veel op gehaat. Dat is cyberpesten. Tada! En je kunt, en dat zo, meestal begint dat zo heel kalmpjes, hè. Ik haat u, ik vind u lelijk, ik vind u dik, ik vind dat, bla bla bla. Maar dat begint erger. Maar je bent een hoer, je bent een slet, je hebt met iedereen naar bed geweest, je bent echt een matras, je bent een trutmaat, je kunt die nooit, je lief nooit, waar je op verliefd bent, nooit krijgen. Je kunt, zeg eens iets, van alles. Waarom, dan vraag ik mij altijd af, waarom sturen ze dat in anoniem? Maar als je mensen in niet af kunt, zeg dat dan in hun gezicht. Of zeg van, ja sorry, maar ik vind u eigenlijk niet leuk. Of laat dat merken. Oké, er zijn mensen die dat dan niet direct doorhebben. Maar, dat is ook een reden waarom dat die dat niet doorhebben. Hebben die misschien iets, of vinden die het niet leuk, of zien die dat misschien niet. Maar stel je erbij voor dat die misschien iemand heeft, dat die geen vrienden heeft, ik zal maar zeggen dat hij niemand heeft om mee te praten. Die persoon heeft het moeilijk thuis. Die kan tegen niemand zeggen wat zij voelt. En die ziet u al een beetje als een vriendin. Dat is misschien erg om te luisteren naar zijn verhaal. Of ja, wat moet ik zeggen? En dat is niet leuk, maar weet je, denk na. Die is misschien eens blij dat hij dat kan zeggen. En ook bijvoorbeeld van dat cyberpesten. Ik krijg dat ook, maar ik probeer daar niet meer op te antwoorden. Ik krijg naar mijn kop zingen dat ik een hoer ben, dat ik al seks heb gehad met mijn idolen. Waar halen ze het? Of bijvoorbeeld dat ik met iedereen naar bed ben geweest van school. Dat ik met iedereen naar bed ga, dat ik naar op een feest ga, dat ik daar bij zat zuip en dat ik met iemand naar bed ga. Ik ben zo niet. Ik ben braaf. Braaf. Maar ik bedoel braaf van ik doe niet zoiets. Ik ga niet met een onbekende naar bed. Als ik het zou doen, ten eerste zou je dat doen met iemand dat ik echt graag zie en waar ik al even toch zeker meer dan een half jaar of zo mee samen ben. Of dat ik zeker weet van daar blijf ik bij samen. En dat is zoiets van, dat is cyberpesten. En mensen, of bijvoorbeeld, ik haat u, ik vind u een bitch, een meisje. Je moet niet denken dat je die jongen kunt krijgen, want je bent echt niet mooi en bla bla bla. Proficiat, koop een taart en vier het. Of van, ja, ik vind die niet leuk of zo, een vriendin. Die snijdt zich omdat zij wordt gehaat. En die pesters weten dat zij dat doen. En ik ken mensen die dat doen omdat ze zich daar slecht bij voelen. En ik zeg altijd tegen die mensen, kijk, snij u niet. Snijden, dat zijn niet tekens voor het leven. Doe dat niet. Ik heb liever dat je dan zoals mij, bijvoorbeeld als ik echt zo kwaad ben of denk van, ik kan niet meer, ik pak mijn knuffel en ik doe dat tegen mijn bakjes en ik gil. Ik gil dat alles eruit is, dat alles, en je hoort dat niet. Je hoort dat wel, hè, maar niet hard. Of zet muziek op en weent even. Echt, laat alles los. Laat alles gaan. Zet muziek op. Al is de droevigste muziek of is de hardste rockmuziek dat je denkt van, wow, zalig. Of Metallica bijvoorbeeld. Echt, die is goede metal en zo. Of van die trieste liedjes of zo. Van die mooie liedjes van Passenger, Let Her Go. En dan voel je je even opgelucht. En je gaat dan voort en denkt van, kijk, ik ben perfect op mijn eigen. Ik ben wat ik ben. En als mensen dat probleem hebben, pik voor hen. Je hebt je vrienden. Je kunt daarmee praten. Je kunt er alles tegen zeggen. Vergeet dat niet.
Ik snap pesten is heel hard. Ik ben vroeger ook zelf gepest geweest en ik had nooit veel vrienden. Ik ging altijd met de jongens om, want de meisjes dat was zo zingen en dansen en High School Musical en Tokyo Hotel. Ik snap nog steeds niet wat dat mensen daar gewoon vinden, maar bijvoorbeeld mijn mening. En ik had er zo'n beetje bij horen, dus ik had ook zo voor de meisjes zo'n Tokyo Hotel ring, dat al lang weg is, dat al lang, I don't know waar is. En om erbij te horen, maar ik deed graag voetbal. Ik doe dat nog steeds graag, hè, voetbal. Ik hou van sporten, ik hou van tennis, ik doe graag kajakken, ik ga graag fietsen, ik doe graag paardrijden. Ik doe alles graag van sporten, ook al ben ik er misschien niet goed in. Ik ging vroeger altijd rollerskaten omdat ik dat leuk vond. Ik was zo meer precies een qua jongen dan echt een meisje. Ik game graag. Oké. Daar hebben zelfs meisjes een probleem mee als ik zo hoor die van ja, en ik ga shoppen. Oké, ik ga ook eens shoppen. Ik ga ook eens weg met vriendinnen naar de cinema. Maar als ik thuis zit, denk ik echt zoals nu gewoon heb achter een tv en gamen. Lui in mijn zetel, trainingsbroekje, van die wollen kousen waar je zo mee kunt bij mij toch door mijn huis kunt glijden, dan moet ik niet lopen, dat is kei plezant. Voor ons zouden wel, maar of zo van die dingen. En ik dacht van, en toen dat ik terug naar het middelbaar ging, want dat was in het leraar dat ik gepest werd, in het middelbaar dacht ik van, ja, alles gaat beter gaan, alles gaat echt perfect gaan, dat is echt goed, nieuwe start. Kom er daaraan, eerste week, perfect. Ineens, tweede week, bam. Van, oké, wat heb ik gedaan? Heb ik iets misdaan? Waar rukken jullie mij mee af? Wat is er met mij aan de hand dat ik niet erbij hoor? Ik had vrienden, hè. Niet dat ik geen vrienden had, hè. Ik had 2 echte vriendinnen. Eén iemand waar ik nog echt veel contact mee heb en die ik ook heel beschouw, ook zoals een oudere zus een beetje, niet Emilie, iemand anders. En nog iemand waar ik ook mee over heb, maar die zaten niet. Dat een meisje die zat in een andere klas en die van de zus die zat in een ander jaar. Dus dat was moeilijk. En ik weet niet waarom, maar ik kwam gewoon niet goed in de klasgroep. En ik was ook een zeut. Ik was een grootste zeut dat je kunt voorstellen, niet te doen. Ik zeg dat nu nog steeds, hè. En van kom, en ik ben naar TSO toe moeten gaan. En daar ging dat ook allemaal goed in het begin. En dan met een meisje, en dan was er zo een drama van hello. En dan begon dat terug en dan was die weg. En dan de laatste dag probeerde hij mij te laten vallen. Piste hij mij eens zo hard. En dan weet je dat meisje daarvoor ook gepest is geweest. Dat was dan, je weet hoe erg dat het is. Waarom pest je mij dan? Waarom vind je dat zo leuk? Of dan hoor ik zo ineens zo van die domme opmerkingen. Dat ik van, oké, waarom word ik gepest? Maar ik ben ook tegen pesten. Hè. Ik zeg niet dat ik wou dat ze gepest worden, want ik wil niet dat iemand gepest wordt. Maar ik bedoel, op dat moment denk ik van, ik vermoord ze. Maar nee. En dan, daarna ben ik weggegaan, waar ik nu nog steeds zit op die school. En ik ben daar kei tevreden over die school. Dat is zo'n vrije school. Ik ben kei happy daar. Ik heb eigenlijk echte vrienden. Ik ben zo cooler geworden. Ik ben zo meer op mijn eigen. Ik kan terug beter antwoorden. Als er iemand tegen mij iets zegt van, wauw, wat is dat? Ja, dan ben ik daar tegenuit te vliegen. Ik ben kei veranderd door die school. En door nieuwe vrienden. En ik heb nu echt mijn klas dat ik denk van, wow. Ik ben tevreden met mijn klas. Ik hou van mijn klas. Ik ga graag naar school. Niet voor het studeren en vergeten, want ik haal studeren. Maar voor mijn vrienden. Ik zit lang op onderweg naar school. Ik woon in de kanten van Antwerpen. En ik ga in veel voor naar school. Dat is ver, maar ik amuseer mij daar echt kapot. Ik vind dat super plezant daar. En dat heeft mij ook, dat ik denk van, vroeger was er iemand gepest, werd dus van, niet pesten. Ga niet mee met de hoop. Dat is goed voor hen, maar pest niet. Pest niet. Want je bent vroeger zelf gepest geweest. Want het ergste is nog, de mensen die gepest zijn geweest, die beginnen aan een tijd ook te pesten. Want die weten hoe hard dat je iemand kunt raken. En ik doe dat niet. Ik vind dat erg. En er zijn veel mensen dat niet erg vinden.
denk van, oh, ik pest gewoon terug, want dat is mij ook overkomen. Wat dat meisje nu misdaan? Heeft u gepest? Ik denk het niet, want je kent ze niet. En dus ik wil gewoon even duidelijk maken van pesten, je doet dat niet. Ten eerste pesten, dat kan leiden tot een depressie. En depressie kan leiden tot zelfmoord. Ik weet niet of dat alle pesters, of als er iemand nu kijkt die pest, die zegt van, ik pest. En als jij graag iemand dood op je geweten wilt, proficiat voor jou, maar ik wil niet iemand die dood op mijn geweten hebben. Ik wil dat niet. Oké, ik doe ook stommiteiten en ik ben ook niet perfect, maar ik word niet gepest. En als dan mensen dat ik zeg van die zo bijvoorbeeld iets dom doen en die worden wel gepest, dat ik denk van oké, waarom word ik niet gepest en waarom zij wel? Ben ik meer? Ben ik dikke nek? Kijk, hè? Even, maar. En dus, ja, gewoon, ik weet niet wat ik nog mee kan zeggen. Stop gewoon met pesten. Doe niet zo belachelijk. Ik pest niet. Misschien, oké, ik zeg ook eens iemand over iets, hè. Ik ben een meisje. Iedereen, een mens is een mens. Ik ga niet veranderen voor iemand, dus hou het daarbij. En ik ben niet zo iemand perfect of zo, dus weet je, pesten dat doet je niet. En ik hou me daar nog steeds bij. En ja, ik spring ook van de nek op een tak, want ik weet niet echt goed wat ik moet zeggen. Pesten, dat is gewoon het laagste wat je kunt doen. Dat doe je gewoon niet. Ik hoor van mensen die echt pesten om iemand weg te krijgen van school. Op mijn vorige school is het gelukt. Proficiat. Applausje. Koop zoals zeggen, koop een taart. En vier het! Maar ik ben nu echt, ik heb mijn best, ik heb keigoede vrienden gemaakt. Door bandits, omdat zij zo de fans en al. Dus ik heb wat ik wil, ik heb perfecte vrienden. Dus ik wil gewoon zeggen, alles komt goed. Misschien zitten er nu mensen te kijken die heel hard gepest worden. En die niemand hebben om te praten. Ik ga hier van onder, hier ergens, mijn Tumblr zetten. Dat ik zo zelf heb gestart. Alleen van een vriendin, die had het idee omdat ik heel goed kan luisteren en toch altijd raad weer. Of iemand kan opfleuren. Ik heb zo daar een speciale gave voor en ik wil die daar gerust mee helpen. Dus dan typ er maar gewoon in. Maar nu ga ik moeten afleggen, want mijn ouders zijn en ik moet eigenlijk studeren. Dus ik ga mijn Tumblr zetten, je stuurt dat maar op als er iets is of zo. En ik probeer je dan op te peppen. En als je iemand weet, praat tegen mij op Facebook, ik kan niet zeggen tegen wie dat je bent. Maar nu ben ik door. Ciao, tot volgende week.